En ja, dan kreeg daar een... die had toch wel iets op ben, die is getrouwd. Ja, een vrouw en toch wel iets op ben. En die maakt het een famke van 16 en je maakt het er al. Het is net te begrijpen. Ik ken je net bij, eerlijk net. Hier, op dit fietspaad, had Jasper S. Marianne mij een mes dwongen. De grijde in. Neffens de vertochte koe hij zijn slachtoffer net, maar wie is op het verkeerde moment op het verkeerde plak. Het had wel onderstreept wat ik altijd zei aan hem en wat we altijd dachten. Van, je is net met in het loon ingang van, nou die ken ik wel en daar heb ik niks van de vrede. Maar daar hoorde ik net met het loon in. Maar goed, ik had het zeggen, je is dwongen. En dat bleek nooit meer weer te werden. Oudwoord is ondien troch het nijs van de bekentenis. Wol binnen de inwoners de wie is mij dat er duidelijkheid is. De familie van Jasper S. kan rekenen op stiepen uit het dorp. De familie bloed welkom in het dorp en wij zullen dat rustig gewoon oppakken met hun. Maar ze maakt ik de ruimte gaan om dit weer te verwerken. Ze heeft heel wat mij maken. Ik heb begrepen dat ze het zelf jet had van hem. Nou, en dat is nogal wat. Dat moet ik al even verwerken worden. Dus, en nou maar we de komende tijd maar eens even zien of we wat in contact met hun komen. Burgemeester Bilke van Kolmeland komt geregeld bij de gezinsleden van Jasper S. oer de Vlier. Ek justerjoen wie Bilker bij de familie. Ze binnen tegen oondien. En ja, het verziek is eigenlijk ook van mij uitwaai om deze familie even in alle rest dit verwerken te laten. Want dit is net makkelijker. Op de Westerheen willen de inwoners na zo'n beetje de laatste zwarte bladzijde het boek Marianne Vaatstra sluiten. Ik denk, als je naar de Westerheen jurgen, die willen er het wel een punt achter zetten. Het is een moment waarop men zeker blied is voor de familie Vaatstra. Want die krijgt nou het punt van rijst. Van, nou kunnen we een plak Jan. Dus ze krijgen hun famke er net maar waarom. Hun zusje. Maar het is wel een plak van rijst. Nou gelukkig